Ik ben Peter van der Horst. Ik ben voorzitter van de stichting Friedische Molen hier in Neer. Ik ben een van degenen geweest die in het begin dat op hebben gestart om dit project weer voor elkaar te krijgen. Dat was in 1997. En toen heeft het nu bijna 3 jaar geduurd, omdat wij graag de stuw wilden teruggebouwd hebben. Die was afgebroken in de tijd dat alles recht gemaakt moest worden in Nederland. Ja, wat maakt deze molen bijzonder? Het was toch een molen die, kijk, Neer was een watermolendorp, zo wordt het nog steeds genoemd. Want hier waren in die tijd 5 watermolens. Allemaal hoofdzakelijk aan deze beek en nog aan een kleinere beek. Maar deze lag midden in het centrum en dat was een soort ontmoetingsplaats. Hè. De molen is van 1343, dat hebben we dus kunnen nalaten. Toen zag je er natuurlijk niet zo uit, want in die tijd werd er nog niet met stenen gebouwd. Dus wij vermoeden dat de molenaar dat in 1717, dat is nu 300 jaar geleden, toen is dat huis gebouwd. En heeft hij waarschijnlijk ook de molen meegenomen om dus die in steen te bouwen. Nou ja, in 1999, toen kregen we uiteindelijk toestemming om te gaan restaureren. Maar ja, het geld, we hebben 300.000 gulden bij elkaar moeten brengen in die tijd. Als stichting, de rest hebben we dus via subsidies van het Rijk, van Monumentenzorg, van de provincie, van de gemeente, zelfs van Brussel, hebben we dat voor elkaar gekregen. Dus financieel is dat erg goed gegaan. Met name ook door de provincie, want die heeft ons heel erg veel gesteund, moet ik zeggen. Hier in de omgeving kent iedereen de Friedische Molen. Dat is heel raar.